Dobby. Dobby Biedt naast de Pure- en CDF-collecties ook de producten van Giara aan. Alle producten van Giara worden net zoals deze van Dobby op authentieke wijze in zandmallen gegoten en met de hand afgewerkt. Giara werkt met britannium of brons. Dit zijn eeuwenoude materialen die bijdragen tot de authentieke uitstraling van de producten. Britanium metaal is een legering met onder andere zilver en tin. Bij gebruik vormt zich een matter patina waardoor de producten steeds meer charme krijgen. Massief brons is een legering van koper en tin en kan bij Giara in verschillende patina verkregen worden, zoals donkerbrons, groenbrons en natuurbrons. Bij de uitvoeringen donkerbrons en groenbrons wordt het proces van veroudering reeds in gang gezet in de gieterij. Waardoor het brons bij aanvang al gepatineerd is. Het witbrons is een legering van verschillende non-ferrometalen met een zilverachtige kleur. Naast het origineel witbrons worden de producten van Giara in witbrons ook aangeboden met verschillende patina en coatings, zoals verouderd ijzer, verouderd zilver, zwart brons en oud tien. Waarbij de patinering reeds in gang werd gezet in de gieterij, waardoor het wit brons bij aanvang al gepatineerd is. Zowel het britanniummetaal als het brons zijn corrosiebestendig en vernisvrij. Britanniumbeslag kan opnieuw glanzend worden gemaakt door het te onderhouden met zilverpoets. Alle informatie over de verschillende materialen en hun onderhoud is terug te vinden in de Dobie Materialenwijzer. Maar wij raden aan om de natuur zijn gang te laten gaan. Hoe ouder, hoe mooier het product. De collectie van Fama wordt enkel gemaakt met brons, een legering van koper en tin. Ook de producten uit de Fama-collectie worden op authentieke wijze gegoten in zandmallen. Elk artikel wordt volledig met de hand afgewerkt en gepatineerd. De Fama-producten worden aangeboden in verschillende natuurlijke patina's, zoals donkerbrons, groenbrons, natuurbrons. En verzilverd wit brons. Ook bij de Fama-collectie wordt bij het donkerbrons en groenbrons het proces van veroudering reeds in gang gezet in de gieterij, waardoor het brons bij aanvang al gepatineerd is. Dobby.